Groeselt aan de Slakweg. Oh, is dat Otto? Is dat Otto? Alles auto. Oh, Alles auto. hey Otto. Hey kameraad. Oh, Ja, leuk hè? ja, is het leuk? Ja, ik dacht het wel. Wie denkt Otto er zelf over? Ik vind dat geweldig. Ja? Ja, eigenlijk wel. Dat vind ik echt geweldig. Oh, hey vriendje. Dat deed er alles met. Tenminste goed. En dat ben er niet. En binnen slepte zich aan zo achter peurt en alles over de grond. Dus binnen kan ze zichzelf redden? Ja. Nee, dan is een haar neergegaan en toen is ze geopereerd. Dat ging goed en een paar jaar later kreeg ze weer een dubbele. En dat hebben ze hem weer laten helpen, maar dat heeft niet meer geholpen. Achter is dat verlamd. Dus eigenlijk een driedubbele hernia gehad? Ja, ja. 2, 1 en 2 is 3. Ja. Het dat er pijn aan? Nee, niks. Dat voelt er niks. Maar het enige wat is handverlambaar. Dat kan niet plassen en poepen. Dat voelt er niet. Dus dan moesten we laten plassen boeten. En die ben de open. Dan hebben we ook mijn dochter in het tuincentrum, maar dat is er van. Hè. Dus Otto is eigenlijk van de dochter? Ja. Ah, oké. En ja, hoe gaat dat dan? Want ja, er zijn mensen die, bij mensen hebben een stoma bijvoorbeeld. Hè? Ja, ja, maar hoort dat is hij niet. Zijn er stoma's voor hundjes? Of Weet ik niet. Oh, dat weet ik ook niet. Het poepen zeg maar, dat deed er ongecontroleerd. En het plassen deed er neer en dat deed zo'n vormig met een voeten. En dat duwt hem op die bloos ergens en dan plassen. En in één keer alles. En als ze dan normaal hundjes hebben, als die boeten lopen, ja, die plassen een beetje door. En dat deed hij helemaal niet. Moet ze dat dan geluk bij een ongeluk nemen? Ja, weet ik gewoon niet wat het is. Als ze achteraf gezien, als ze het geweten hadden dat zo erg wordt, dan wordt het dan niet meer. De eerste keer ging dat heel goed. En dat is een operatie die is ook nog vrij kostbaar. Maar goed, dat is minder. Die dochter van me en de schoonzoon, die hebben nog een kadje binnenlopen op 3 peurt. In het tuincentrum. We komen de laatste tijd wel meer dieren met een beperking tegen. Het is echt... Ja, maar dat was vroeger gewoon die dagen. Want toen ik dat kreeg, toen zijn ze op zo'n kaartje terechtgekomen. Eerst een Belg. Daar waren de asfalteerden daarmee. En later hebben ze ook in die in Limburg goed gehad. Die oud is er? Die is een jaar of 8. Ach. Het is wel een leven volgens mij, hè? Ja. En als hij hier komt, dan weet hij, dan kun je hem aangeschaven met zijn achterpeurtjes. Dus als hij hier komt, dan weet hij, dan wordt er gewandeld? Ja, dat weet hij. Dat is... Daar zal je wel veel bekieks hebben met Otto, of niet? Nou, dat veel met die kennen ze maar. Ja, en veel verder dan Streutje... Ja, die gewoon niet met hem. Ja. Wie heeft dat kerken zo gemaakt? Weet ik niet, hier ergens in Limburg, maar dat zou ik niet weten. Want ik kom maar één keer aan de werk hier, dus ik weet het nog niet allemaal. En de eerste kerkenhouwer, dat was een firma of een man in Belg. Maar dat was niet sterk genoeg. Dus er zien jullie die maken dat? Ja, echt wel. Het eerste heeft er eigenlijk een Belg gekregen, dat weet ik nog. Toen ik dat kreeg, toen was dat ik gezet in België, wie Baas Limburg, die vond je dat geweldig. Is dit dan ook een specifieke Limburgse uitvoering en uitvinding? Dat durf ik niet te Durf je niet te zeggen. Waar woont je zelf? Ook in Groeselt? Nee, jong, in Geleen. In Geleen? Ja, in Geleen. Leentje, waar de tent nu staat. Welke tent? BCL. Oh, dit is nou dit weekend? Dit weekend, ja, maar dan moet ik dadelijk wel met helpen. Ziet je een vaste loversmens? Ik ben al, zolang als Zwaantjebollen bestaan, ben ik lid. Op Leentjeuvel. Hoe lang is dat? 30 jaar. Dat er 3 jaar bestaan van 33 jaar. Dus nu was het BCL zomaar ertussendoor. Maar dan ziet je toch wel een carnavalsmens, of niet? Ja. Anders was je geen lid van de carnavalsvereniging, hè? Dan ben ik, als ik eerlijk moest zijn, een verenigingsman, maar dat is heel alles bij. Ik ben al meer dan 70 jaar lid van de harmonie. Moest ze niet één zeggen, hè? Waarom niet? Nee, dat hield geen volle 70 jaar spelen. Welke harmonie? Ook Leentjeuvel, ik ben alleen maar Leentjeuvel. Dat is wel bijzonder, of niet?
70 jaar lid. Ja, zeker. Jo, ik zit zeggen in de wereld, hè? Nee. Godsamme. Met welk instrument zit je begonnen? Ik ben begonnen met trompet en nu heb ik tuba. Dat is altijd. Maar voor een tuba moest je toch nog wel power in de long hebben? Nog wat. Ja? Luister, dat moet wel. Die jeugd speelt niet meer. En zeker geen tuba. Zit je nog lid van andere verenigingen? Ja, carnavalsvereniging en de Harmonie? harmonie. Ik doe de oud-strijders ben ik bij, dat doe ik de doordenking met. Oud-strijders? Ja. Ziet geen veteraan? Ik ben een veteraan, maar van Nieuw-Guinea. Nee, van Indië. Een van de jongste veteranen. Van die tijd. Hoe was het voor ook? Geweldig. Het dienen? Ik ben dienstplichtig geweest, niet beroeps. En dan was ik ook nog gelukkig dat ze mij bij de marine duwden. Dus ik ben met de boot naar Nieuw-Guinea gegaan. Ja. En toen weer terug in 1963. Ik was de laatste in Nieuw-Guinea. Dat is Nieuw-Guinea maar achtergelaten. Er was toch niks met te horen. Nee, maar er zien veel veteranen uit Nederlands-Indië enorm getraumatiseerd teruggekomen. Ja, dat weet ik, maar die waren ook in mijn ogen veel langer in Indië. 2 jaar, ik ben maar 8 maanden in Nieuw-Guinea geweest. Ik was dienstplichtig, ik moest. En ik heb het leuk gehad. Ik ben erin gegaan en heb het druk. En Otto, wat is het? Hé. Ja, dat lot zich wel huren, hè? Dat is die geur, ja. Ik kreeg een koud, geloof ik. Ja? Dus dan wil je naar huis? Ja, wel naar huis hier om de hoek. Ja, jong. Maar wat doet je dan zoal voor de oud-strijders? Ik doe de doordenking organiseren 4 mei. En dan moet ik eerlijk zijn, dat is een vereniging van al meer dan 70 jaar op mijn dubbel opgericht. En dan ben ik later, mijn pap ben ik erop gekomen. Doe ik dat organiseren en presenteren en zo. Ook nog presentator, ook nog? Oh, nog, ja, maar dat alles. Volgens mij ziet je ook wat... Wel, ja, je doet toch weertje nou ook goed? Ja, en dan doe ik met 4 mei en dan doe ik als carnaval een receptie. Doe ik de carnavalsreceptie presenteren. Dus ik vind het leuk nog. Ik heb jaren Sinterklaas gespeeld, daar ben ik me doodgezeten. Dat besteedt niet meer. Hulp Sinterklaas staan, hè, natuurlijk. Ja. Echte, dat wordt nog komen, nee, als je komen hebt, wel geweest. Kijk je dan als oud-hulp Sinterklaas altijd naar de intocht ook? Ja? Dan moet je diegene ook zeggen wat het is. Hè. Ja, dat is zo. Dan kijk ik de intocht en dan ga ik naar die school en dan doe ik de bejaarden. Nu heb ik alleen nog volgende week de bejaarden. Dus scholen heb ik afgezet. En wat vind je van het gedeuns rond Ik kan er neer durven. Oh, heerlijk. Ja. En als ik ergens moest komen als Sinterklaas nu en ze waren niet zwart, deed ik met het kleden geen nieuws. Dat is de enige oplossing. En zullen we er dan verder ook geen woord meer aan voel maken? Nee, doe maar niet. Ik denk dat dat het beste is. Kloor! Als ze dat moesten doen. Ja. Ja, dat is zo. Even terug nog naar ook bestaan als verenigingsman. Ja. Als ik, lukt me nog net, als ik 70 en 30 bij elkaar optel, dan zit je dus 100 jaar lid van... Vereniging. Ja. Ik ben ook al 76. Dus je ziet met 6 zit je bij de harmonie gegaan. Maar dus, dat was vroeger overal. Je ging eens met de pap mee en met de man mee en de moes. En zo ben ik met 6 jaar bij de harmonie gekomen en daar ben ik bij gebleven. Als ze tegen ook zou je zeggen van... dus nu moeten kiezen tussen harmonie en carnavalsvereniging. Harmonie. Ik heb ook altijd gezegd, ik ben met 6 jaar bij de harmonie gekomen en alle verenigingen die daarna me komen vragen, heb ik gezegd dat kind, met de harmonie gaat voor. En waarom? Daar ben ik het eerste bij gekomen. Honkvast. Ja. Ik vind dat normaal. Hoe is het verder? Ziet je alleen? Nee, ik heb nog een vrouw. Ah. Oh nog, al 52 jaar, niet meer zeggen. Hè. Nee. Er zijn wel veel dingen die we dan niet verder mogen vertellen. Nee, niet, maar dat weten ze toch als ze mij zien. Potverdikkie. Heb je het wel eens meegemaakt dat
dat ze ook als hulp Sinterklaas herkenden. Ja. Ja? Ja. Dat was heel vroeger toen ik begon. 40, 50 jaar geleden waren mijn kinderen nog klein. En op een gegeven moment begon ze die mij te herkennen. En als ze dan op een school al 7 jaar Sinterklaas wilden, beginnen die grotere die te herkennen. En toen heb ik een keer daar op school gestopt. En toen ben ik weer terug geweest. Dus in die leert hij dus weg. En dan kunnen ze dit niet meer. Dus dan even pas op de plaats maken. Ja. Ik denk dat dat goed is. Weet je nog niet, maar dat is toen gelukt. Maar dat is dan ook de levenswijsheid van iemand van 500, 600 jaar. Dat is wel, ja. Dan denkt ze van, ik moet even een pas op de plaats maken. En tot slot, die vrouw in Geleen, wordt je al 52 jaar mee samen. Is dat ook zo'n verenigingsmens? Ja, in principe wel. Ja. Niet zoveel verenigingen, maar met heel veel leerjaren. Die heeft al meer dan 40 jaar in het kerkenkoor gezongen. En die heeft met de harmonie in een steuncomité gezeten enzovoort. Die is ook zo. En als ze dat niet wil, ging dat niet. Dat hoort er ook bij. En wat doet je samen? Op de kinderen nog letten. Ja, die zijn al groter. Jammer genoeg is die niet meer zo gezond, dus daar hebben we veel moeite met. Maar ja, dat geeft er nog wel. De wederhelft van ja. Maar dat kunnen we allemaal doen. Oké. Ja. Positief. Altijd positief hier. Ik lood ook en Otto verder gewoon. Naar binnen gaan. Denk je dat we Otto nog zover krijgen dat hij even mee op de foto hier? Ja. Ja? Ja.